De gaat naar Melick. Schutterij Sint-Andreas heeft zojuist het Oud-Limburgs Schuttersfeest gewonnen. We hadden vanochtend 34 schutterijen in Heidhuizen begonnen met kavelen. Ging om iets voor 5 uur het laatste Belgen er vanaf. Zo blijft het OLS in Midden-Limburg en dan mag Sint-Andreas volgend jaar voor de tweede keer in de historie de Oude Limburger organiseren. We gaan snel naar Tom Doesborg in de wei in Heidse. Tom, tranen in Melick. Ja, zeker. Niet omdat de allerlaatste keer in 1908 was, want dat kan toch niemand zich meer herinneren. Maar gewoon ook om de spanning die je de hele dag opbouwt. En alles wat je hier achter mij ziet in het geel, dat is feestvierend Sint-Andreas Melick. Spannend, omdat het is natuurlijk een afvalrace. Maar op het einde overbleven met 4 schutterijen die goed deden. Voerendaal, Posterholt, Bree, en daar een kerkdorp van, dat heet Beek. Niet het Nederlands Beek, maar bij de Belgische stad Bree, Sint-Catharina en Sint-Andreas Melick. En bij Postert ging het vrij snel, meteen daarachteraan ging het bij Voerendaal ging het mis. En toen ging het dus om Beek en om Andreas Melick. De eerstvolgende kavelronde, zoals dat heet, de eerstvolgende partij om die blokjes te schieten, ging het al mis bij Sint-Catharina Beek. En ja, toen was het aan Melick om dat allerlaatste punt, dat allerlaatste bulken eraf te schieten. En dat ging als volgt. En Melick is nu nog 1 shoot af van de num. 1 shoot, 1 ganse shoot, 1 bulken. Dus een fietsrenner dat zit in de laatste 100 meter. En dan moet het nu gaan maken voordat er de hein in de lucht kan steken. En de wedstrijd kan ze niet te vroeg doen. En je ziet dat ook daarboven. Dat ene bulkje staat er onderaan op rijk 35. Links. Daar. En dat is hem. Dat is hem. Dat is hem. Geweldig. Ja, dat is heel mooi. Wat een zware taak als toe, hè? Ja, nou ja, dat ligt eraan. Daar hoeven we voor jou veel, hoor. Prachtig, hè? Want ik heb het natuurlijk niet voor niks gekregen. 2 dagen lang. Wat moet je nu doen? Wat hebben ze paraat gemaakt voor Melick? Ja, inderdaad, joh. Ja, dat moeten we afwachten. Maar ik denk dat de deur achter ons staat. Ja, dadelijk op de platte kar, dan ben je eerst dadelijk de tent, dan ben je een Ja, inderdaad, joh. Wim had dat gedacht. Dank je wel. Ja, Tom, de zon speelde behoorlijk wat schutterijen vandaag parten. Hoe verliep het vandaag? Ja, het is een buitenwedstrijd en daar heb je daar altijd natuurlijk last van. Tenzij de zon ergens anders opkomt. Maar vanochtend kwam die op recht in de vizieren van de schuttersbuks. En daar was het heel lastig schieten. De wedstrijd werd ook enkele minuten stilgelegd. We hebben even gewacht op een andere zonnestand. Daarna ging het beter. We hadden ook hier en daar wat kleine windvlagen. Die spelen ook altijd parten. Het is een kwestie van je blijven concentreren. En dat heeft Sint-Andreas Melick toch het beste gedaan. Er is al minutenlang hier achter mij een spontane receptie bezig. Zometeen gaan ze dus inderdaad de tent in om de in ontvangst te nemen. En dan is het natuurlijk groot feest straks en de rest van de avond in Melick. Tom Doesborg vanuit de Schutterij in Heidse, dankjewel. En Sint-Andreas wordt, zoals Tom al zei, later vandaag groots onthaald in Melick en zal nog een zegentocht maken in het dorp. Dat alles is live te volgen via de online kanalen van L1.